de nieuwste trend, namelijk de overlaprok. De kleuren van de lappen in de rok combineren prachtig met elkaar. Jolie in de tinten zwart, wit en grijs en Imke zo dadelijk in de zwart-witte en zebra print. Nog meer verbranden. En natuurlijk nog eens op de enkelbandjes en de hoofdbandjes. En natuurlijk ook heel erg prettig koelende. Een nieuwe kledinglijn voor de hondenbezitters onder u. Dit is de perfecte kleding voor het uitlaten van uw viervoeter. De rok is gemaakt van isolerende stof, prettig bij ieder weertype. Is geschikt voor de jacht en voor het leger. Links bij Quint ziet u de echte schutkleuren en de kleding die is tevens kogelwerend. Laten u de nieuwste Italiaanse mode zien. Maud showt u een speciale bodywarmer die verkoelend is door de speciale stof. En daaronder draagt ze een heel grappig shirtje dat uit laagjes bestaat. De kleding is lekker luchtig van materiaal en voorzien van prachtige prints. Printjes van modellen en van geld. De zwemband die ze dragen heeft meerdere functies. Je kunt er niet alleen lekker op drijven, maar het heeft ook een ingebouwde bekerhouder. Zo kun je je eigen drankje pakken. De robotica-mode. Kleding met de nieuwste snufjes op het gebied van techniek. De speciale bril met ingebouwde telelens. Daarmee kun je extreem ver kijken. Ontwerpers hebben enorm veel talent op het gebied van vorm en kleur. Laure draagt een smaakvolle kokerrok met bijpassend topje. En de stof is feestelijk door de kleur, maar hoe kan het gevarieerd dan nu nog iets over winterkleding te laten zien? Mats en Levon laten u de nieuwe functionele skikleding zien van het nieuwe jaar. Een geheel nieuwe dimensie. De stof is gemaakt van microvezels en daarom hoeft de stof niet per se te balala. Een prachtige sleep met allerlei knoppen, waarmee u de kleding met één druk op de knop kunt veranderen in een totaal andere stijl. Dus hoe meer knoppen, hoe meer outfits. Vandaag showt Eline u de combinatie van balletkleding met gala-kleding. Vandaar dus de naam balala. Is wijd uitstaand, waardoor ze zichzelf voldoende ruimte creëert om goed te kunnen dansen. En Maaike, dat zij dit weer voor de zoveelste